En dan krijgen we nog even de laatste briefing door Mario Akkerman. Oké, welkom allemaal. Veel succes met onze 7e triathlon hier in Heerlen. Nog een paar kleine dingen. Als jullie even opletten, is misschien belangrijk. Hallo. Hallo. Dank u. Net zoals in de klas. Allemaal even braaf luisteren. Het parcours. Het parcours is hetzelfde als vorig jaar. En dan pik ik ook als het aan de vullen. Ja. Succes, mannen. Aan de vlaggen. Nu met de start ga je dadelijk ook pas naar opstarten. Als je daden met piep. Oh, we zijn lekker met Stef erachter. En verder de salaria. Hier gaan ze met z'n twee. De Karel. Kiepen jouw atleten. De twee ploegmaats kunnen die elkaar vinden in het fietsonderdeel. En meteen voor voorsprong gaan. Lange passen bij Stef Verachten. Deze mannen allemaal op de fietsschoenen. Er zijn er al een paar bij de favorieten. Onder andere bij Jonathan Wajaf. Voor wie supporteren jullie? Papa? Papa? Kom aan, zeg ik. Kom aan, jongen. Kom aan, hè. Let's go rijden vandaag, hè. Kom aan, hè. Maar net moeten oversteken. Geert Laurijsen op komst met Jiraj Luxem. Kom aan. Hier hebben we 20 seconden Bob Martens. 20 seconden voor Bob Martens. En dan Geert Laurijsen. Waar Geert? Die de witte triathlon van Trinity op zijn naam schreef. Waar deze Jiraj Luxem vierde werd. 30 Geert Laurijsen, vandaag hier in Herderen, tweede zege van het seizoen binnen, maar wel diep moeten gaan, hè? Ja, toch wel, want ik had toch wel wat achterstand na het zwemmen. Ik had eigenlijk gehoopt om met Timothy van Houten ongeveer samen te kunnen vertrekken. Dat was dan eigenlijk ook gelukt. En terwijl ik met een man of drie, vier dat echt heel goed ronddraaide, dan ik weet niet wat plaatsen we in de wissel kwamen. En ik dacht dat het voor plaats vier of vijf zou zijn, maar ik had Wouter van der Mast niet gezien en Ruben Gijs niet. En ja, op een gegeven moment riepen ze dat ik twee liep. En dat de eerste niet ver voor was. En ja, een beetje geluk had, want hier met het voetbalveld op de draai had ik hem. En ja, direct versneld voor een beetje de moed in de schoen te laten zakken. En dan, ja, het was gelukt.